Sure, I would do honestly. Waar is de kanselen? Gerlen, wat nog genoemd? Zie je niet? Ja, laat presenteren. Laat me net gooien, je kunt staan alsjeblieft. We doen een potten hoor. We gaan doen. Ja, maar heb je bestaan? Hallo familie. Hoe gaat het? Hoe gaat het? Zit om. Hoe gaat het? Ik ben daar voor die kaart te vlakken. Hoe gaat het, mami? Ik was Gaten McKenzie. Dat is allemaal goed, joh. Hoe smaak je tomaatje af, vlees? Hey! Hoe dat mijn groot man? Nee, maar bij dankje man. Nee, wat? Nee, maar wacht. Wie zegt minister? Wie zegt minister McKenzie? Wie zegt? En hij heeft ook niet verraad. Mijn man, die laatste hoor van hoe dat mijn groot man? Ik wil dat zien, man. Ja, maar ik wil dat zien. Ik wil een woord zien, man. Ik wil gebreken. Niet kan. Kijk wat zo. Zij doet dit door hem. Hier van de leven. Hoor, nee, bij dankje. Die kan pres? Ja. Hoor. Nou, het is wel Easter. Ja, en dan gaat als iedereen wil gaan sturen vandaag. Ja. Maar als iedereen wil gaan sturen vandaag, dan gaat het over. Goed voor hem. Mensen zeggen toch wel voor een lekker lunch bestellen, dan breng ik nog net. Een lekker lunch. Ja, kom. Wat krijg je die mooie vrouw? Wat krijg je die mooie vrouw? Weet je, allemaal op mijn kop afgegooid. Mijn man met je vrouw. Kan ons dat misschien donderdag maken? Dat hier. Donderdag. Is dat de donderdag aan? Ja, die nachtskof. Nee, jullie daar. Nee, dat zie je aan. Ja? Gino! Okay, I'll bring it now for you. Sorry.
Yeah, I'm doing a live in the phone now. Let me try and send you that location. Okay, let me send it to Yes, yes. Yes, ja, ik ben die voeten gestuurd, ik heb de voeten gevat. Ja, ja, zie je het niet. Ik heb vloek gemaakt. Oh ja, ik heb vloek gemaakt. Ik heb een opa, ik heb een John opa gezien. Bra! John opa gezien. Hier op de police location is. Where she the first number? No, you need it first. Merlin, vat me je Merlin, vat me je Yes. Ze gaan onze foto. Ik is Ja, ik zei enkel open daar. Baie dankie ek waardeer dit. Baie dankie. Ja, ek gaan hierdie ding kry. Nee, nie is eintlik. Dit is maar dan. Ismail, jy moet invoer dan. Dit is nie vandag nie. Wat gaan nou? Nee, hulle bring nie pas. Van die bal. That's it. That's it. President. Ja, hier is onze president. Ik zei, ita. Yes. Yes. Ik hoor het, gaan dit doen te maken, dat is dan om te compraren. Dat is dat. Dat kan niet wezen, dat kan niet wezen. Dat kan niet wezen, dat is waar. Ja. Sap. Breng je net een visa, wees je of het Dwayne of niet? Nee, kijk, Dwayne, kijk. Ja. Oh ja, sap. Ik hoop voor de wat we gaan het. Hoe gaat het? Jong meisje? Gaat het, jong dame? Hoe gaat het? Alright, dit is jouw wife? Yes. Ik heb gezegd, hoe je mensen je hand vat. Hij kijkt net niet naar Lucy, ik was van een lekker foto jou. Kom maar uit jouw voet, moeilijk het krijgen zo. Kom maar vat, moet mij aan het telefoon. Maak voor mijn phone. Maak het voor. As it oop. Is het op? Is dat licht? Ja. Zeg maar. Een paswoord maken. Er is nog een paswoord ook, maar ik heb nu paswoord maken, die staan achter de deur. I know it's not going in. Wat is dat? Ik elkaar zijn paswoord. Geen geheimen. Dat is die liefde. Dat is de ware liefde. En toen nog vangt dat. Mijn deksel weet dat ik de phone niet. Wat? Is je met Adis voor nog gevat? Jullie gevat? Elsie, is je recht met die phone? Wait, let me show you with the camera. The bottom. At the bottom of the camera. Ja, you should match with some girls. Yes. What's not going away? Look at you phone. Yes. That's why I know where the camera is. Come on. Piet, kom maar Piet.
Yay! Pizza! Thank you so much. Thank you. Thank you so much, sir. I also want to go to level. Dus we hebben some lunch. Ik ben hier nou. Sure about that. Yes. And you were so African. You were so excited. Yes. Because they forgotten about us. But now I'm fighting so that we can be recognized. And I'm winning the fight. Yes, I'm winning the fight. Thank you. Go with us. Yeah, I saw it last time. Last, Eddie? You have my word, right? On call. Yeah? Dit met woord, hè? Morgen, niet oormorgen. Morgen. Ik wacht 5 jaar voor je toilet. Morgen, dit met woord. Nee, morgen ga ik uit toilet om recht. Niet oormorgen. Nee, ik moet wachten tot ik het doe. Ja. Morgen. Morgen gaat jullie komen, jullie plaatsen. Dus gaat morgen. Ik kan niet 5 jaar met het doen. Het is staan te trainen. Nee, dat moet niet waar. Die heren. Nee, ik ben hier vandaag. En dat komt. Niet oormorgen. Morgen. Morgen. Nu, dinsdag. Morgen maak ik die toilet. Is dat alright? Ja. Ik kan vandaag gaan slapen. Nee, nog niet bak. Die bak krijgt we. Je moet die bak wegsmeten morgen. Waar is die lekker? Net rustig is. Nee, waar je is morgen, hè? Ja, morgen. Het is morgen. Hulle bly saam. Dit is saam. Ons kom in jou broer. Ja, hij is klaargesleept. Ons heeft gesleept. Het heeft ook gezegd. Je hebt me gezegd van het probleem met de toilet. Morgen maak ik het recht, is het oké? Niet oormorgen, niet morgen. Zo, ik ga het morgen weg, maar ik beloof, hè. Moet niet worry om niemand te bellen. Mijn man, Eddie Lalo, is morgen hier. Nee? Bye, dank je. Heb je gesleept? Ja, ik heb het gesleept. Ik gehoord. Ik heb het zelf gesleept. Nee? En hij... Doet u nog niet? Kijk eens, die doet smilen. Dit is ook een ander masker. Maar jullie chomi zijn hoe ziek al langs zijn jullie. Kijk wat hebben jullie chomi daar langs en ik hoor zij ziek. Ik weet niet waar zij nou. Wie is zij ziek? Dit is een video. Die leek zo'n paar dievetjes wat hier. Hij was Kijk hier. ja, ik heb ook. Ja, hoe dat je nog voor je horen? Het houdt altijd. Nee, je geeft iemand anders. Ja, maar dat is het. Ja, ik ga het voor die oma daar langs gaan geven. Ja, maar vrij. Ik ga voor die oma daar langs gaan geven. Ja, maar wie komt lachen? Voor de groet. Hij is vrij gesleept. Het is gesleept? Ja. Wat is het hier? Die lachen. Ik heb een stoel, maar hij Als was ik kijk, zie je voor hem, zie. Hij zit hier, wordt ook in de vetter gedrukt. Oké, kwam je broer zei wil zitten, gaan om haar zo laten zitten. Alright, dank je. Morgen, hè? Oké. Daar gaan we voor die mensen. Hoi. Ja. For 5 years, this 5 years, he's not asking for much. Just the toilet must be fixed. He even burst out in tears. Even his brother both disabled. I said tomorrow the toilet will be fixed. Now where? How's that? Ah, is een groot man dat hebben we gesloten.
Jongens, wij zijn niet. Ik zal niet in hoe kunnen bij van jullie gaan samen wat die zegt. Wat is die machine aan zeggen? Gesneden met wat gezegd. Ik sta lang toe. Ik heb gehoord, ja, zij. Zij man. Oh, weer wat ik heb. Kan je van die kar, tot nodig. Gisteren in het parlement zei jullie. Ons drie Amerikanen zo jullie beleid kom. Babran ze kunnen ze zien. Sukkelen, ons gaan allemaal frit. Ik was samen nog. Dankie, dankie. En hij heeft niet wat geschreven, hij heeft het om geschreven om die brengen. Wat is het? Ik ben hier gebracht. Hoe drang je dat? En hoe heb ik het? Ze is al rijk, maar ze die bij zijn. Onze mensen staan lang in de klinieken. Dat is het hele wat hier conform is wat eerst hulp krijgt. De woorden wat je gezegd hebt, zitten uit onze hospitaal en soms zitten allemaal uit. Yes, hulle moet net as ek oorvat. Hulle speel ek sit die oxygen af. Hulle moet loop. Niet zo'n soort vrouw, ze zijn niet zo van Oh ja, dankie. Ja, die man, die is Easter die. Die, Merlin, die. Ah, die is een machine die. Die. Ah, die is een. Hij zegt staan af, Sacho Bassaket. Maak dat. Die is een machine die. Wat je laat leven dat je zo'n tote dress gaan ons zat man. Ja, ja. Vamos fazer um vídeo para Ben een fietje, oké? Die is mijn bedse die. Net kom ik zo. Zij beklei vir die mense hier. Kyk hier. Net die vat. Wat jy sê die vat hulle aan. Net die vat alles aan. Net die baie trots op hulle. Dat is voor Kiki Blonie. Ja, gaat nou gewoon net liggen. Voor ik doodgaan aan de nou dankie man. Hier gaat kom. Kyk hier. Was Merlin. Merlin gaan met vat dat het oor hierin kom, né? Sap ons se kind. Alright. Haar is mooi binne. Ja, Merlin die haar hierin. Hij is alright. Ja. Dat zie ik op die foto uit, man. Ik is niet. Dat zie ik samen die mensen op Twitter. Deze op Twitter die wacht. Ja, Ampres. Moet niet waar met mij kom. Pak me niet aan zeggen dat ik grond. Ik is een grondsman. Ik hier is op dat werk. Ja. Man? Tonto? Een tonto? Ja, een tombi. Een tombi. Hello. I'm Cordelia. Cordelia? Yes. I'm not in his name Cordelia. I'm tonto. Ik kan nog moeite naar olietje omkomen. Kijk je? Ja, maar die man. Oh, wie moet die man boog hier? Oh, wow. Nee, maar ik ben hij. Hij loopt er. Hij loopt er. Jij kan niet steeds blijven. Nee, ik kan niet. Ik moet op zo'n... Ik kan steeds aan boer blijven. Slaap dus daar. Keren waar me toe sparen. Vlees. Die ding maar spreekt op. Even Robin Island gaan vliegen. Ik heb maar een waterbaan. Ja, maar ik loop naar de stok, loop naar de kiri. Oh, nee, dit lukt niet. Chief, loop naar de kiri. Nee, kiri is dubbel. Hij maakt wel een chief toch. Chief, loop naar de kiri. Ik geloof niet. Chief, is een chief man, die man kan niet zo praten. Die man zit me niet raakje, Die man, die is een chief met die papieren man. Ja, die mensen zit me niet raakje. Waar leven die? Is ook nog, is een chief. Deze is een chief. Kijk die nog papieren. Heeft hij die bewijzen niet? Yes. Knock. Can I come in? Yes. Yo, the food smells so nice. How are you, sir? I like yourself. I'm Gaten McKenzie. Nice to meet you. The pleasure is mine. I just came to greet. How are you doing? Very good, sir. Hello, family. Last time here, don't worry. Don't do. Hoe gaat het? Oh, baie goed. Ik is Gaten McKenzie. Jaina. Jenna? Jaina. Yeah. Jenna. Jenna. Yeah. All right. And yes?
Shafiq. Zainab Shafiq. Razia. Razia. The eldest daughter. The eldest daughter. The youngest son and the grandchild. It's the grandchild, it's your son. What is his name? Fuad? Oh, Fuad. Yes, no, Kiki, laat ek gou hier staan. Ja, maar Kiki, yes. Maar ek kan sê, Kom op voorbij. Doe dat, hoe is het hier? I think a nice family photo here. front page. Alright, thank you so much. I just came to greet you. Thank you. Alright, thank you. Yeah, you have a nice personality. Yeah. Wat gaan maak en dan wat gaan gebeur? Nee, ik vloek hier vandaag. Oké, niet Oh, pasta. Nee, ik sê vir, jy weet, as hulle vir haar gaan selekteer. Hoe Afrikaans selekteer. Wow, die boonste rokke. Maar natuurlijk meneer, dink jy ons is vaak? Ik denk dat het Engels is, maar dan hoef je wat Shafiq praat in Engels. Nee, hij is eindelijk van die Kaap of zo. Maar wat ik eindelijk gezegd heb, nee. Zij is erbij, nee, goeie kandidaat. Nee, hier. En zij doen naar beste. En jy kon je beter enige kies het. Ja, zij is de beste. Hart van mij is wat ik altijd wil. Ja, het is wel lang al gezegd, maar nieuwe criminelen, ik weet wat ik Nee, die bakkerij, je weet, dus alles wat hier zit, dat komt met hier uit. Maar zoals ik al gezegd heb, je moet het balanceren. En dit is wat ons ook kijkt naar. Je weet, die gevloekerij en wat, dit maakt je mensen. Maar jouw karakter, dit is wat telt. Razia, maak je niet zo slim, maar. Dank je. Nee, maar jij hebt een goede karakter. Nee. Baie dankie. Baie dankie. Thank you. Thank you. Oh, thank you. Nice to meet you too in person. Thank you. Oh, thank you. Take your phone. Take your phone. Take it on Facebook. She'll take fast. Please come. Thank you. Ja, mijn andere zin van die Kaap is ook niet zo. Geef me die zin van de Kaap ook. Kaapse mensen niet achterblijven. Ja, dit is wat je doet. Kom vreemd grafisch zo, man. Clint, you get that sports management. Faciliteren wat ze bijgaan te praten. Ze zijn echt graag. Ik heb je papieren. Oh, dat Libro staat papieren. Ik blijf er eigenlijk wat TG weet wat we gaan het lifestyle. Wat we elkaar vallen. Yes, mag je die papieren verlaten? Ik dank ons het Hallo. Kaap wat je bij de huis is. Oké, precies. Let the candy lights on the good times. Let the good times roll. Het is een lekker song uit The Good Times. Het is een lekker song. Dat is het hier. Die was het niet helemaal gehad. Dat stop ik soms nou. Dit is zo'n liefde voor een naam Curtis, of vader Curtis, nee? Zie je, hoe je het is. Maar mijn pa is aan de moeilijk. Dat is het laatste. Dat is Good Times. Ik kan ook zo boren als hij jaren die naar die sokkie toe gaan. Die sokkies. Hey! Hoor is er die man. Ja. Wat is hij? Hoe is die man? Mijn broer, hoe is die man? Ik zeg, moet maar een beetje, ik kan je fit man. Ja, man. Hij gaat er niet in zo laag. Hij gaat er zet die man. Gooi die in de lucht. Laat hem wait. Gooi die in de lucht. Hij laat zeggen, moet je maar niet bij wie het hier past. Ik zal je fit man. Ze hebben allemaal groei. Ja, ik kan dat doen. Maar wel vol groeien. Ja. Ik ben maar dat heel erg zien je me. Goed. Ga dan eens katabol. Alright. Cool. Tess. Dit is wat wat doet Tess. En dan zien we niet vrouwen. Yes, dat weet zien. Dus kunnen we zo ik zeg wat Tess. Lalo is er iets meer. Hij weet het. Ik weet het niet nou. Best ga ik om zeggen. Hij heeft geskunner.
Ja, dankie. Goeie goed. Waar is jy? Sy is toe hier by pres. Sy was nie. Hè? Ja, dat is fijn. Moe, waar is my nie? Ek is 'n grond toe man. Niet zo speel vast aan doen. Ik wil geen bakkeer meer kiezen. Ja, doe je ding opskeert. Nee, ik zei, hij moet niet zo stevig voor zo doen. Ja. Hoe is de naam? Judith. Judith Kempfast. I'm Gaten McKenzie. The pleasure is mine. Thank you so much. Oeh, die Engels is mis. Ben je net al dik op base? Am I right? Ja, goed. Thank you so much and thank you for supporting us. There's something that matters with you that I've said. Very nice lunch, ne? Okay. Thank you. No. Welcome. We are here in the yard. Thank you. Steal hom nou. Ja, moenie pas ons. Moenie nie so steeds vas hou nie, joh. Kom. Waar die camera? Daar so. Thank you. At least this one. 10,000. You'll be lucky you can get your pictures. This? Palm face. Yo. You see what this one it shows love. You'll be lucky you see your picture on Facebook. What this picture shows love, ne? Yes. Big laugh. Big laugh. Sorry, let me look at Oh, see that? Yeah, that's Who's Meryl? Merlin. Put him in. Merlin. Put him in. Hoe is die teaser zo mooi? Lijkt daar gelijk iets in. Hier zo samen met president, maar ook mijn man. Nee. Samen met hem. Voor de foreigners eten. Ja, ik had al iets vat, man. Vandaag betaal je zoveel, horen betaal je zoveel. Ga je daar in kijken? Gaat het maar mee? Ja, goed. Ik ga kijken. Chef. Jamina. Ja. Alright, dank je. This is a general. Ja, de general weet ik het. Ik heb een surprise voor het sturen van de general. Ze bijzien niet. Ze bijzien niks. Het is zoals je vandaag als klassoort. Als klassoort. Hij denkt ik speel niet. Hij voor ons is ook al in. This is my office. Ja. This is my office. Dank u wel. Bye, Jamina. Bye bye. Wat gaan we met die bishop? Ik zie die bishop dat die mensen zo aansteken. Ik blijf er weg niet. Maar Lincoln heeft iets meer dan zijn maar toen diep komt voor. Exactly. Dan kon staan. Je voet gevat. Wat is dat gestuurd? Ik zie wat dat t-shirt. Ik is blij man. Nee, ik wil met hem praten. Die bishop dus even niet daarin maken. Ik ga met hem praten. Ik is close met hem. Ja, hij weet. Ja, hij weet hij is bang. Nee, maar ik ga met hem praten. Ik is wel close aan hem. Ik wil hem ik wil niet maar die want het is elkaar zo. Hoe is niet bij die? En ik meen, even zoals pres ik met elke dag net met woorden met kamermaker. Nee, hou aan. Moet niet met mensen strijden. Ik zal niet met hem strijden. Moet niet met mensen strijden. Hou je net in. Maar gaat praten die bishop man. Hij is mijn bishop ook. Wat zie je tekst? Heel tekst. Wat is het? Zal hem zien. Nee. Ja, dan nodig je. Nodig 2 paar gekregen. Die paar. Wat is het? Die blijven 2 jaar terug. Zak. Die blijven 2 jaar terug. Ja, was het? Kijk je, dan moet je hier op de kamer kijken zo. Dan heb je toen maar op hier. Dat is bij de MTC zo. Which one? Oh, we just gated. We were in there. Dus wel. Oh ja. Kom waar je skipper? Skipper, skipper. Blijf staan. Ah man, opa man. Leiders. Het is met oude tijd hier, zo'n zo'n oop unit van vlei.
Wat sê Vicky Fly? As jy nog met tyd vir auto is nie. President nou gesê, wat is by die stes opgaan? Sê vir die mense waar ons nou. Toen lok hy weer. Waar is ons nou? Okay, sal mense ken By die ouwe thuis, wat kom maar kon sien? Ons kom soek 'n unit. Soek 'n unit vir Vicky Fly. Daar's baie oop Vicky. Ons gaan die grondvloer hier organise. Kyk my man. Kyk my, waar gaan jy my hier kry man? Ek sien jy gaan nooit hier kry nie man. My tyd sal kom, maar ek is nog sterk my broer. Hier sit nou. Ons het 'n fly hier. Fly moet gaan. Sometyd. Ek wil dank vir hierso. Ja, dankie. Ja, baie dankie man. Maar die wana baie man, jy maak my mal die wana baie. Ja, sien jy ja, die wana baie was Ja, gevaarlik. kampioen, moenie worry nie. Hoor jy baie dankie my groot man. My naam is op te gaan. Ja, baie dankie. Jy doen baie goed vir ons mense. Ag, baie dankie my pa. My Baie waardeer. dankie. Baie dankie nee. Hoor, sien jy nou nou. Dankie. Dankie nee. Hoor, ja. Wil je nog niet oppakken? Wat niet oppakken? Moet gaan gaan zo opmaken. Los, dat is dan plan. Ja, maar dat is alles 3, hè? Plezier, ja. Alles 3. Ons kan ze allemaal doen. Zie je die plek loop voor? Maar zullen we nog kijken of een video kamertje alsjeblieft. Xavier Press, Xavier. Kijk eens hoe ze loopt hier op een video kamer. Hier is een camera, ons heeft voor Vicky die kamer gegeven. Ja, Vicky was nog blij zo met ons. Kijk nie. Waar gaan jy my hier kry? Gaan nou. Weet nie. Maar Vicky, hier was zo'n kamer. Kyk hier so, hulle roep dit outstanding. Hoe gooi je hem toe? Hoe gooi je hem nou toe? Oké, hier gaan. Wat toe gaan het? Wat gaan we uit hierdie kant toe weer? Is nog wel easy. Oh, maar het nee, vanmorgen naar komt. Lalo wil niet. Ja. Die oppassen we daar. Dankie ons te gaan. Dat is morgen zo. Dat is jou de recessie. Donderdag. Ja. En ja. Dankie. Echt zo. Salut. Ek nou weer, die van ek nou weer gelok op die stes. Ja? Ek nou weer gelok op die stes. Ek gaan met 'n probleem met hy bene joh. Die chief lock joh, hoe kan die chief lock? En hy loop sonder sy stok. En die stok is om aan, maar waar is die stok van die chief? Hy sit ons as 'n pyn. Waar is jou stok? Hy dink sit nou nie lekker nie. Jy moet so mooi is dat jy die stok nie moet verander en stok kan slaan. Kyk hier, hy hardloop na my toe. Hy praat niks van pres. Hy hardloop na my. Dit is zo mooi vooruit, hè? Ik heb ze toch vooruit. Hij zal nooit eens als ze gaat aan. Hy moet gaan daar. Hy moet gaan Hij moet van mijn kaart. Goed terug, Sassa. Kijk, je gaat mijn kaart zetten, hè? Ons dan gaat het weer, jongen, wat was het 350? Die weekend. Sal nie Die zal je gaat dan weer. Ek sal nie. Dis met die Maar qualified vir Sassa. Unqualified ja. Langs aan jou. Hij zal nooit gaan. Nooit, ek is langs aan hier so. Hoe gaan jy nou gaan trek vir wat? Dis hier langs aan. Waar val het watch? Twee behalwe dit, maar ek het dit gesien. Nee, de kook daar, knoer. Hier, dat is niet gewoon hè, niet man. Hoe Sassa kan is niet zo. Hij wil niet met die alle paarden was niet. Ja, kom maar op met pres. Ik doe dit een. Nee, ik ken van jou, nee van jou. Ik praat aan het. Maar ik zal niet met Ik kan het 100% je onze kind. 100%. Toen ik zo zei, ik vraag nog waar die paar niet kunt. Ik zie die paar niet, ik zie er net van. 100%, hè? Praat even maar. Jee. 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 The people in Ward 82 are very, very happy to see the president. Look at them singing, president enjoying. So it was some beautiful scenes there. Enjoying some chants and all colors there. No discrimination, white, colored, black. So it was very beautiful scenes to see. And the president going to the houses of many
the other old people, greeting, showing face, hearing how life is, which is very, very important to show that your president is also human and understands your conditions and is with you. Because it's also very important for people to understand a president who does support them, who is about them, and not just about their votes. So this is just the second part of some of the things that happened in Tshwane on Sunday. So I hope you enjoyed this video, watching the interactions, watching the joy in the people's faces, and just how much the president cares and how much he walked up and down to see the people, which is also very important, and giving them the t-shirts of the Patriotic Alliance, making sure that they understand that they are also part of the community that the Patriotic Alliance wants to serve and make sure it's taken care of. So Patriots, don't buy Zani. Hope you enjoyed this video. Please do the most important thing: like, share, subscribe. Danko, on to the next one.